Welcome. This is the energy vibration Lezing for the month of September for you, Waterman mensen. Bedankt voor de steun, bedankt voor de support. Niet vergeten om te luisteren naar je sun, moon and rising sign. It is the month of a fire month. It is the month of the wheel of fortune. And this is zeer positive. Betekent dat de positivity van deze maand is dat sommige mensen krijgen een nieuw beginning en sommige mensen krijgen geluk in deze maand. Oké? Dus we beginnen met de zodiac energy van de harde en we eindigen met de zodiac energy van de lucht. Dus de laatste 2 weken in deze maand voor jullie mensen worden zeer positief voor jullie. In deze maand, ik ga het geen nummer geven. En we gaan gewoon even bekijken om de situatie. Vanwege doordat daar zijn zoveel energy vibration in deze maand. Het is een zeer positieve maand. For jullie, we have the number 3. The focus of the number 3 is wel here. Number 3. Is prominent, dus 3 is here in deze maand. Als we beginnen de maand, we hebben in de eerste week voor jullie Waterman mensen, tik-tok, en dit is wanneer je je voelt alsof je gaat even exploderen. Denk eerst wat je zegt voor je gaat het wel doen, oké? The only energy that we have en wat ik heb niet aan jullie vertel is je focus. En je focus in deze maand is de fear van bokkel. De focus voor jullie in deze maand is de fear van bokkel, oké? Dus dit is zeer positief om te weten wat is de focus, wat je gaat focussen on. En het is de fear van bokkel, oké? Als we zeggen, de eerste week is een explodeerweek, maar je krijgt de energie van de 5 van bokkel. Whatever de situatie is, je hebt 3 bokkel verloren, maar je hebt nog steeds 2. Het is een emotional week waar je vindt de verloren van je emotie, de verloren van dingen, de verloren van spullen, de verloren van jezelf. En yet sta je met 2 bokkel en deze 2 bokkel heb je zelf terug. En je hebt de energy vibration van een nieuwe start en een nieuwe beginning in de eerste week. Whatever de situatie is, wees voorzichtig vanwege dat succes komt naar jullie naartoe. Dus daar komt een eind met de 3 bochel, whatever je verloren, laat het los. Omdat je hebt nog 2 om te gaan. En dit is zeer positief. Omdat je krijgt succes en een nieuw beginning. Dat komt in. Je krijgt de energy van de world. Dus whatever de situatie is. Dat je voelt alsof je explodeert en je verloren dingen. Je hebt nog 2 om door te gaan. En als je doorgaat, dan krijg je de energy vibration van het eind van iets en de beginning van iets nieuw en beter. Dus we gaan even verder. We hebben de energy vibration in de tweede week. En dat is die energy van je moet rust nemen. En dit energy heeft mee te maken voor jullie vrouwen. En nogmaals, dit is een goede voorbeeld. In deze week voor jullie vrouwen. En het heeft een effect op de mannen ook. Maar voor jullie allemaal. Je hebt rust nodig. Als je werkt in een positieve. Als je werkt positief. En dat betekent dat als je bekijkt alles rond jou in een goede vorm. Een goede manier. Krijg je best wel innerlijke rust. Als je bent iemand die is uit om iemand anders om kapot te maken. Zoals in de Kali. De energy of de Kali is dat je wil gewoon snijden. En je gaat en je wil gewoon andere mensen kapot maken. Nou heb je wel een probleem, oké? Je hebt echt een probleem. Dit is de lowe energy en dit is waar
ik heb altijd gezegd dat het hangt vanaf wat voor energy vibration werk je aan. Als je werkt aan een positive energy vibration, dan zie je positiviteit in je leven. Als je werkt aan een low energy vibration, dan zie je dit ook in je leven. En dit is, de Kali is de low energy vibration, omdat je wil andere mensen kapot gaan maken. Neem rust voor je wat doen in de tweede week. Als we gaan even verder in de derde week, hebben wij een energy vibration van tussen de world, tussen in the world. En wat dit betekent is dat je voelt als if je bent niet in balance. Je staat niet in balance. Je voelt als if je lichaam is hier op deze planeet, maar je gedachte is op een andere universal plane. Oké? En dit is wat gebeurt in de derde week. En dit affect de mensen tussen de leeftijd van 18 en 35. Dit is een situatie dat je hebt mee te maken. Het is alsof je voelt alsof je lichaam is op deze aarde, maar je geest en de denkbeeld is in en onder plaats. En dit is best wel zo, omdat je hebt de 6 van staven. En dit is wanneer je bent tussen de je bent op een weg naar iets anders. So je bent in de tussenweken waar je bent aan het veranderen in certain aspecten van je leven. En dit affect mensen tussen de leeftijd van 18 en 35. Voor de rest van de mensen, je bent even in een beetje stabiel. Sommige van jullie voelen een beetje moe. En dat soort of dingen in de derde week. Als we gaan even verder naar de vierde week, which is positive energy voor jullie. We hebben de energy van de Treasure Island. De Treasure Island is een zeer positive energy. Wat dat zegt voor jullie is dat je hebt bereiken de X, de merk van de X. En dat betekent dat je komt in trek en in aanraking met iets wat je realiseert dat je bent ook goed met. En met dit situatie ga je best wel geld verdienen. Voor sommige mensen je wordt opgenomen door een organisatie. En deze organisatie ga je helpen om jezelf te plooien. Om te uitplooien. En dit is best wel goed, omdat deze organisatie gaat even zien hoe goed je bent met iets. En deze organisatie ga je helpen. En daar ga je heel veel geld verdienen. Dus dit is de opening voor mensen die een nieuwe baan beginnen. Die gaat voor zichzelf beginnen. Je gaat echt victorious. Je gaat triomfant hierover. Omdat je gaat jezelf overwinnen met iets. En dit is zeer positief, omdat je eind de maand van september in een goede positie. Dus het maakt niet uit wat het is. Je maakt de X. De X is, je weet precies wat je moet in je leven. En je gaat daar op weg daar naartoe. En je krijgt een nieuwe baan. Of je krijgt een organisatie kan even vragen om je even te connecten met ze. En hier ga je jezelf vinden om je levensdoel. Dus niet vergeten dat het is de maand van de raad van fortune. Dus het is nieuw beginning voor soms en geluk voor sommige mensen. Het is zeer positief voor jullie in de tweede en laatste week. De eerste week is goed. De laatste week is goed voor jullie Waterman mensen. In de gelegenheid van zaken van de liefde. De liefde is echt niet in deze maand. Het is meer van leren hoe je moet jezelf, hoe je moet de liefde aan jezelf geven. Je moet echt leren hoe je moet wel liefde aan jezelf geven. Dus het is zeer positief van wekens doordat je moet dit even leren. En door dat te leren, je gaat even zien hoe positief bepaalde situatie in je leven komt. We gaan even zien wat de energy vibration van de vortex. En de energy vibration van de vortex is hier. En het said that which is like the unknown. It's a drone. Dus wat dit betekent is dat elke energy vibration, whatever you perceive, that is what you receive. Okay? Dus als je perceive that it's slecht, dat
energy vibration ga je krijgen van dat dingen. Dus als je vindt dat iets is moeilijk, dan het wordt moeilijk. Oké? Als je vindt dat iets is goed, dan je gaat even een goed connectie met dat dingen even krijgen. Kijk, de vortex is waar wij storen uit onze gedachten. En whatever gedachten storen wij uit, is dat hetzelfde gedachte dat komt terug naar ons naartoe. Als we gaan even verder, we gaan even bekijken. We werken met de Ascendance Master en we hebben Saint Illyrian. Saint Illyrian is an Ascendance Master. Hij worked with the Saturn, the planet Saturn, and hij help and bring down zijn energy of from the Temple of Truth, and dat is a temple van de waarheid. I work with the orange fifth ray. The orange fifth ray. En wat hij doet voor jou is dat je vraagt hem om jezelf te openen to de wijsheid en de guidance of him. Dus je zegt, Saint Illyrian, ik open op mezelf voor de wijsheid en de guidance, de boekenleiding van jou, de wijsheid en boekenleiding van jou, oké? De andere Ascendance Masters, want 2 Ascendance Masters komen uit, dus sommige mensen werken met Saint Illyrian en sommige mensen gaan werken met Serasma Bay. En de energy vibration van Serasma Bay, it is the energy of, hij is the masters and the keeper of the witte flame, the witte ascension vlam, the witte ascension vlam. En deze witte ascension vlam is from Atlantis. En daar gaat hij even samen met je gaan werken. Oké? Hij werkt on the vierde ray. En de vierde ray is harmonious. Oké, daar breng je alles in balance, in een harmonieuze balance. Oké, en je zegt, hij werkt ook voor de mensen die werken met de engels, met de Seraphime engels. Hij werkt met de Seraphime engels. Dus je riep op de Seraphime engels en eerst moet je gaan douchen. Dus dit is leuk als je 's ochtends onder de douche staat. Als je uit de douche komt, vraag hem om even de Seraphime angels en de fourth ray van harmonie in je leven om te brengen. Oké? Als ik ga even verder, hebben wij die energy vibration van de sun, moon en rising sign. En niet vergeten, als je bent geboren, 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds, dan ben je een sun sign. En wat gebeurt voor de sun sign mensen, is dat je werkt met de planeet van Venus. In deze maand van september werk je met de planeet van Venus. En daarbij ga je even werken met de Leo mensen. Dus als je bent op zoek naar een relatie, of je bent in een relatie met iemand die is een Leo, dit wordt een zeer prachtige relatie, omdat dit is echt een goede relatie voor jullie zonne mensen. Als we even kijken, de volgende sterrenbeeld dat we gaan even werken is met de tweeling. Dus jullie Waterman mensen gaan even goed samenwerken met de tweeling mensen. Dus voor de sun mensen, het wordt een maand van liefde en deze liefde komt op om samen even te werken met de planeet van Venus, met de Leo's en de tweelingmensen. Als we gaan even verder, hebben wij die energy vibration van de lunemensen. En wie zijn de lunemensen? Het is de mensen die de lunemensen zijn de mensen die is geboren tussen de 6 p.m. 's avonds tot 6 a.m. morgens ochtends, oké? En je krijgt de planeet, je krijgt Mercurius. Mercurius is de planeet van de unseen, de manifestation. Dus Mercurius is magic. Magic, denk over de magic, de magician.
Mercurius is magic, oké? Dus wat gebeurt hier is dat je moet leren en realiseren voor jezelf dat je moet leren hoe je kan magic in je leven brengen. En je krijgt de hulp van de Waterman mensen, de kreefmensen. De kreefmensen komen in je leven om je te helpen om dat effect in je leven om te brengen. En dit is positief. Je hebt ook mee te werken met de stiermensen. Dus je krijgt de stier en de kreefmensen dat komen in je leven. Voor jullie moonmensen. De stier en de kreefmensen dat komen in jullie leven. En dit is zeer positief. Oké? Dus voor whatever de situatie is in je leven in de maand van september. Je krijgt best wel een nieuw beginnen. En het is de tijd wanneer je gaat even bekijken waar je bent. Hoe ver je bent gekomen in je leven. En doordat je gaat even positive energy in je leven brengen. En je krijgt die energie van verschillende deities. Dat komt je om te helpen. En mensen van buitenaf. Dat kom je om te helpen. Dus dit is zeer positief. Whatever de situatie is. Leren dat liefde is veel meer belangrijk in iemands leven. En ik ga het even zeggen. Geniet hier van je week. Namaste.